Mijn ochtendroutine. Hoi, ik heet Lotte. Vandaag vertel ik over mijn dag. Ik spreek langzaam en duidelijk Nederlands. Ik gebruik makkelijke woorden om te leren. Dit is perfect om na te spreken. Zijn jullie klaar? Opstaan. Ik word elke ochtend om 7 uur wakker. Ik doe langzaam mijn ogen open en adem rustig in en uit. Buiten is het nog donker. Soms ben ik nog erg moe en wil ik blijven liggen. Maar ik ben blij dat er een nieuwe dag begint. In de badkamer. Na het opstaan ga ik naar de badkamer. De badkamer is de ruimte voor lichaamsverzorging in de ochtend. Ik loop langzaam, want ik ben nog een beetje moe. In de badkamer doe ik eerst het licht aan. Het licht is fel en helpt mij wakker te worden. Ik ga voor de wastafel staan. Een wastafel is de plek waar je je wast. Eerst poets ik mijn tanden. Daarvoor gebruik ik een tandenborstel en tandpasta. De tandenborstel houd ik in mijn hand. De tandpasta ruikt fris. Ik poets mijn tanden grondig, van boven naar beneden en van links naar rechts. Daarna spoel ik mijn mond met water. Het water is koud en maakt mij wakker. Dan was ik mijn gezicht. Ik neem water in mijn handen en spetter het op mijn gezicht. Dat voelt fris aan. Daarna droog ik mijn gezicht af met een handdoek. Een handdoek is een doek om je af te drogen. Ik kijk in de spiegel. De spiegel laat mijn gezicht zien. Ik zie er nog een beetje moe uit, maar dat is oké. Soms douche ik in de ochtend. Douchen betekent dat ik mijn lichaam met water was. Onder de douche gebruik ik douchegel. Daarna voel ik mij schoon en fris. Ik adem rustig in en uit. In de badkamer begin ik langzaam aan de dag. Als ik klaar ben, doe ik het licht uit en verlaat ik de badkamer. Bij de kledingkast. Nadat ik klaar ben in de badkamer, ga ik terug naar mijn kamer. Nu kleed ik me aan. Aankleden betekent kleding op het lichaam doen. Eerst open ik mijn kledingkast. De kast is daar waar mijn kleding ligt. Ik kijk erin en denk na wat ik vandaag wil dragen. Dat hangt vaak af van het weer. Als het koud is, trek ik warme kleren aan. Als het warm is, draag ik lichtere spullen. Eerst trek ik ondergoed aan. Daarna trek ik mijn broek aan. Meestal draag ik jeans omdat ze lekker zitten. Lekker zitten betekent dat de kleding goed voelt. Dan trek ik een t-shirt of een top aan. Een top is kleding voor het bovenlichaam. Als het koud is, trek ik ook een trui aan. Een trui houdt mij warm. Soms draag ik ook een jas. Daarna trek ik sokken aan. Sokken draag ik aan mijn voeten. Nu ben ik bijna klaar met aankleden. Ik kijk even in de spiegel. Ik check of alles goed zit. Goed zitten betekent dat de kleding past. Als alles goed is, voel ik me klaar voor de dag. Aankleden is voor mij een rustig moment in de ochtend. Nu kan mijn dag verder gaan. In de keuken. Nadat ik me heb aangekleed, ga ik naar de keuken. Nu maak ik ontbijt. Ontbijt is de eerste maaltijd van de ochtend. Eerst doe ik het licht aan en open ik de koelkast. De koelkast houdt eten koud. Ik kijk wat ik thuis heb. Meestal eet ik iets simpels. Ik pak brood of toast uit de kast, dan haal ik boter uit de koelkast. Soms pak ik ook eieren. Ik leg alles op de tafel. De tafel is de plek waar ik eet. Daarna maak ik iets te drinken. Vaak drink ik thee of koffie. Ik kook water en giet het in een kop. Een kop is een kleine beker voor warme drank. Terwijl het ontbijt klaar is, ga ik zitten. Nu eet ik mijn ontbijt. Ik eet langzaam en rustig. Ontbijten geeft het lichaam energie voor de dag. Soms eet ik brood met boter, soms fruit of yoghurt. Ik drink mijn thee of koffie en word langzaam wakker.
Tijdens het eten denk ik aan de dag of kijk even naar buiten. Ik gebruik mijn telefoon maar zelden. Ontbijt is voor mij een stille tijd. Als ik klaar ben, ruim ik de tafel op. Opruimen betekent alles weer op zijn plek leggen. Nu ben ik vol en klaar voor het volgende deel van mijn dag. Naar de taalschool gaan. Nadat ik ontbeten heb, maak ik me klaar om weg te gaan. Nu ga ik naar de taalschool om Nederlands te leren. Een taalschool is een school waar je een taal leert. Eerst pak ik mijn tas. In de tas zitten mijn belangrijke spullen. Ik kijk of ik mijn mobiel, mijn sleutels en mijn schrift heb. Een schrift is een boek om in te schrijven. Dan trek ik mijn schoenen aan en verlaat het huis. Buiten haal ik kort frisse lucht. Dat voelt goed. Ik loop naar de bushalte of naar de tram. Soms ga ik ook te voet. Te voet gaan betekent zonder bus of auto gaan. Bij de halte wachten vaak andere mensen. Veel mensen gaan ook naar werk of school. Als de bus of tram komt, stap ik in. Instappen betekent naar binnen gaan. Ik zoek een plek of blijf staan. Tijdens de rit kijk ik uit het raam. Ik zie huizen, straten en mensen. Soms luister ik muziek, soms denk ik aan de dag. De rit duurt niet heel lang. Als ik aankom, stap ik uit. Uitstappen betekent weer naar buiten gaan. Ik loop nog een klein stukje te voet. Dan ben ik bij de taalschool aangekomen. Nu begint mijn Nederlandse les. Fietsen. Na de taalschool heb ik vrije tijd en stap ik op mijn fiets. Fietsen is mijn hobby. Ik ga op het zadel zitten, pak het stuur vast en fiets weg. Eerst fiets ik door mijn straat. Ik fiets langzaam en voorzichtig. Dan kom ik langs huizen. Sommige huizen zijn oud, sommige zijn nieuw. Ik zie mensen die wandelen of boodschappen doen. Sommige mensen zitten in cafés en drinken iets. Terwijl ik doorfiets, wordt het rustiger. Ik hoor minder auto's en meer natuur. Ik fiets langs bomen en zie veel groen. De lucht voelt fris aan. De wind waait zacht in mijn gezicht. Dat vind ik erg fijn. Ik fiets verder en kom bij een park. In het park zie ik gezinnen, kinderen en honden. Sommige mensen zitten op bankjes, anderen liggen in het gras. Ik fiets over een smal pad door het park. Ik fiets niet snel. Ik heb tijd en geen stress. Soms stop ik even. Ik stap van de fiets af en kijk rond. Ik zie de lucht, de bomen en de mensen om mij heen. Dan stap ik weer op en fiets verder. Mijn gedachten worden rustig. Ik denk niet veel. Ik geniet van het moment. Na een tijdje fiets ik langzaam terug. Mijn benen zijn moe, maar ik voel me goed. De fietstocht doet me goed. Ik kom ontspannen en tevreden weer thuis. In de keuken, avondeten koken. 'S Avonds ben ik in de keuken en kook ik mijn avondeten. Eerst was ik mijn handen, dan open ik de koelkast. Ik pak groenten eruit. Ik leg de groenten op de tafel. Nu pak ik een mes. Ik snijd de groenten in kleine stukjes. Ik werk langzaam en voorzichtig. Daarna pak ik een pan. Ik zet de pan op het fornuis. Ik zet het fornuis aan. Ik doe wat olie in de pan. Dan leg ik de gesneden groenten in de pan. Ik hoor een zacht geluid. Het eten begint te koken. Ik pak een lepel en roer de groenten om. Ik roer langzaam. Ik blijf in de keuken staan. Ik kijk naar het eten. Ik wacht een moment. Dan doe ik zout erbij. Ik ruik aan het eten. Het ruikt lekker. Terwijl het eten kookt, zet ik een bord op de tafel. Ik zet ook een glas neer. Ik drink straks water. Ik roer het eten nog een keer om. Nu is het eten klaar. Ik zet het fornuis uit. Ik haal de pan van het fornuis. Ik schep het eten op het bord. Ik ga aan tafel zitten. Nu eet ik mijn avondeten. Ik eet langzaam. Ik ben rustig en tevreden. In de avond.
Na het avondeten begin ik mijn avondroutine. Eerst ruim ik de tafel op. Dan ga ik naar de badkamer. In de badkamer doe ik het licht aan. Ik kijk kort in de spiegel. Daarna poets ik mijn tanden. Ik poets langzaam en grondig. Dan spoel ik mijn mond met water. Daarna was ik mijn gezicht. Het water is warm en fijn. Ik droog mijn gezicht met een handdoek. Nu voel ik me schoon en fris. Daarna ga ik terug naar mijn kamer. Ik doe mijn kleren uit, dan trek ik mijn pyjama aan. Mijn pyjama is zacht en comfortabel. Ik ruim mijn kleren op. Ik leg ze netjes weg. Dan doe ik het grote licht uit en zet ik een kleine lamp aan. Het licht is nu warm en rustig. Ik open kort het raam en laat frisse lucht binnen. Daarna sluit ik het raam weer. Ik ga op mijn bed zitten. Ik pak mijn boek en lees een paar bladzijden. Ik lees langzaam en rustig. Na het lezen leg ik het boek weg. Ik adem diep in en uit. Ik denk kort na over mijn dag. Dan ga ik in bed liggen. Ik trek de deken over me heen. Ik doe de lamp uit. Nu is het stil en donker. Ik sluit mijn ogen. Ik ben moe. Nu val ik in slaap.